Ya sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Kintaki angabagi. No. Pede lutude, pede bakade. A Kintaki dei kataki direct jere. Pede lutude, pede bakade. Het water is toch essentieel? Pede bakade. Pede lutude, pede bakade. Bagi di dea so baka anga Kintaki. Kolio baka. Ekonemu boko. Baka mane polio baka. It's nonsense. Kintaki angabagi li. Tapa FM we balalas ma mois jodi. Tapo na di de woko. En die na die de woko voor 15 december. Precies minimum einisa na konde. En we hopen alasani goyubung. Tapo na mooi de jazo. Audi ik ben ala se wisipe odi ekondo ayu. Ja. En we hopen je meteen boom. Aan een fumasa gado. Tide, ik heb ook gewend dan we doen aki in Takibaka. We zenden uit tapu 99.7. Hoe de ook toe tapu abuku. En natuurlijk ook toe tapu TV, maar dan eigenlijk na herhaling. Tide zou we sowieso abide dat daarin ko op bezoek. Dat na vaste afspraak. En dat wordt taki aba de ontwikkelingen. Te aigo aba na coronavirus en va a situatie die nu konde natuurlijk een nieuwe variant EP een rol wereldwijd. Ja, uno sabi in hoeverre aki sama sana konde joluku buitenland nieuws dan we begrijpen zeker Verenigd Koninkrijk dat was maar lastig die door a Omicron kaba. Maar hoe zit het in Suriname? Mooie vraag, voorstel. Er is maar sang gedurende 3 weken, 2 weken, 3 weken die variant ja duik op. Sang en sang denk om voestang boemboevasi kaba. Ja, dus dat allemaal naar de sang die we lukutide. Of tenminste. Isabi. Dus wie zei wie abivu schijn wie licht tapu asaniazo. En ja, verschillende organisaties naast Vereniging Vautaki. De man die de verklaring zo'n beetje ja verklaring voor journalist en deze ook toe. Ja, maar natuurlijk commentaar zijn EP. Begrijp ook toe een zware aanrijding. Dit op Weidebosbrug. Duidelijke informatie daarover nodete. Maar we begrijpen dat je een politieagenten die bekneld waarschijnlijk niet voor de wagi. Uno jete voor sama last libi. Maar hij go om wang awa uduwagi. We hebben een uduwagi die zeker 2, 3, 4 auto's die amanaki. En ja, ik denk dat hij een kwestie voor discussie mo. Maar een kwestie voor dat die land die treedt serieus op tegen de man die jij doet. Want je vraagt jezelf af, even regels die je kon de om een school te pas bijvoorbeeld, de man hij pas naar Oost-West verbinding. En alle school toe, en loop gewoon, de man, rijdt gewoon. Look even look wat geval no taki dat die al zo danig. A geval van brom maar die rijdt gewoon naar kimino safa a machine de na asfaltera bij asfalteer side. Maar no was een man taki even a machine die betaan pape de man die zodanige richtlijnen dat die ibe kan
Sabi afesi taki wa machine jape van boko of wat dan ook. Want a moment sa machine dit op een brown fietsenpad. Hij voor een gevaar ja verkeerd toch. Hoe kan het in hemelsnaam dat die machine jape met julanga of weet ik veel zang? Je begrijpt niet. En wie zou machine jape normaal poen? Dan moet je duidelijke signalen dat je masabi dat je gevaar jape voorzichtig. Verminder je vaart aan alle de soort zanden. Maar ja, konde ja. Luku wie van socia bestella vraagt dit duidelijk ook toe. Na een persconferentie ja regeren bij Holly. Teken no sasa dit doet zo toe maatregelen allemaal tref. Ube abien specifiek aba afobaka pasi. Derek stella vraag. Taki jou do wage bo kwa afobaka pasi. Na amonya meke pasi kaba. Jong meke wapasi. Luku vare matapu gangaram pandi weg is de. Na so tu tanfu anya konde ya so taki une plan fu se kasani. Dat you ne meke kabanyo pina meke wan pasi. Dat moet onderhouden bunto. Je begrijpt niet. Maar maar if ik au do man rij wagi so gugi versakking na pasi zonder te controleren als druk. En maar hij doet niks. En udu die beme waka wata e waka boki aan ala gevaar voor dien van dien. En mi wil leg uit wanneer deze kabala ki mi vraag niet zeg af even de man keur de udu wagi ya bika de udu wagi wisi mino si pampila voor de maar so mien die me teke me luku jo udu wagi da me sitaki de wagi ya na gevaar gewoon dem luku janga mien mino keur de maar mij bekruipt het gevoel dat je de man keur de wagi de jo udu wagi die mensen de mai rei. Tawa social media versie die is dat bijna je veellijk bij je wan kotigwa wan seje. Zo gevaarlijk die doe je dit op papasi. En dan denk je je rij rustig. Tede man je rij kop pasai, je tak wan mark x de mai rij. De mai rij small mi anga die janga wan piki wagia. Soms anga lau doe de tabu. Wie treedt op? Precies niemand. Dat je om een collega uit aan die dat nee we tjaya verkeer kon aan gevaar aan de situatie door het nalatigheid van overheid. Ja toch? Omdat une controleren une dus aan une treedt op. Dat we brengen Libi sama aan gevaar ja. Ik is aan passen maar afini van info kan die gaandeweg het programma. Hoe ga ik zien more informatie. Maar dat is nu het geval, begrijp ik. Dat die was zware aanrijding vindt plaats naar de Bosbrug. Dan vind je juiste informatie. Natuurlijk, we begrijpen school doen voor werk in Sani en Alade Sande. Dus we lukken. 6 minuten voor half 2. Mek eu go na tolivu. Jason a mi mati. Jason a mi mati. De man je volgt het programma dan. Mika Jason in vaak en ja programma. Menga man ook toe samen. Overigens je kan me appen hoor. Ik kan app me, ik kan ze nog sms toe. Dat wordt 878847. Of je kan bel in tapo 485871. Ja? Studeer me na toen ze voor zijn. Maar wat ik heb historia wana. Als jij hoor aan ons bezig, alles aan ons komt toch. Je ziet? MOP heeft de man aandacht die man kan ik begrijpen. Maar Jason nou een journalist. Ik had dat hier voor de opkomende topjournalisten aan wie konden. En je zou maar beweging. En een man, we ook samen. Ik ken Jason persoonlijk. We ook samen bijna soms. Je want ik ja grani, maar die dan ja de Mike Benny Miranda. Dan Benny ne fica gisma voor sama gafai. Wat zeg je gafai? Nee, maar dat is soms misschien goed hoor. Is dat niet misschien dat die bon dat die
Isevi, tama utagi no. I no me gafa isevi sama mu gafa. Dan ina bia tene buat di sama. Maar ook doe isabi, maar we ook samen ondersteunen hoe Sevi altijd. Pembe swaki, maar bij stami bij, maar bij de minder, me stama bij ook toe. En zo grokong, toen bij sky, aantal jaren ook samen sky isabi. Mino safa mangweli bimi dat je van mingweli diamant. Mino sabi mo, maar hoe horasan van de dag hebben we een aantal jaren. En ja, media, sowieso, midden langer, mo ama. Maar, jij zijn ook toe en, mi zie duidelijk van ama grow, ama een beetje radio voorzien. Si amang beetje doe, amang eskivi ook toe no. En dat awang mooi grow voor Jason. En amang, ik heb van taki, amang een jonge journalisten die eigenlijk ama bien en ama potentie voor grow echt tot een top journalist en wie konde en zelfs wie weet internationaal ook toe. Weet je, dus ama bien en mi breedte jaman dat amang en ik ding mooie stappen ape. Maar natuurlijk het is minder te zo'n situatie que sang speling servi voor is de e overkomt zo allemaal. Ik heb van dat niet, bij mij persoonlijk, je groei aan je man. Je hebt moeite die aboye meke toevoeg. Verbeter en servi aan je vak. En dat is goed. We hebben niet allemaal mooie omstandigheden gehad. Voor een lukuna kan deze situatie. Je begrijpt? Ik ben journalist, ik ben persoon CV. No asama wan verkeer in een situatie dit dat je, wat moment tot DP, even naar school toe, even naar beveiliging moet pakken, tap zo'n manier aan. Zeker dat op een moment TP doe je ook. Isabi, je wil dat niet. Je wenst nog asama in toe. Maar natuurlijk, je look wat in het een breder kader, dan zijn het een aantal dingen die miwani bekijk. Want toen zijn die miwani highlights. Je van taki, je is een als persoon, maar je doet ook die het doet alleen best voor doen ook naar behoren. Je ziet, je leest dit stuk van man, je ziet dat de basisprincipes zou leren. Ja, bagri, hallo. Rustig. I go join. Thank you. Me fai taki man. Maar me acaba taki. If una tap me taki o reagir. Okay. Pene erg bagri. Luko no PP kayu taki mo kona wa botani. Tanpa de manduan amade to. Ano wa botani era man. We PP amago PP waki. Ne man station na look bagri sa pa ya jornalista pa do paskai. Wang dari sini gua sih itu ada panga abok apa minat media amtak takin. Pego sih itu kan PVP sai takia ya koya bakai optimisani. Kita lihat, mana no luku dia konsiona na hi konta pel kopi. Hi konta amen na konsiona na situação nessa itu nggak problem. Asyik na lepas itu olah kes punya pikir bang. Ino mak tu pamai palai kisama. Demai gulu kau dah puna putih dia pernah ambil ni janggo tu, betul? Mas nya pani ni ala fa banga ma pe jama du buera imuta ki fataki imata kata pe noite mode muduen o station esta e pare come ma be bagiri e dengi ta ki ma proange piki o to ta de lugar de hotel ya bok mo e dengi ta de fami pa mo obrigatori bagiri esta belo ale o bran pe mi ele ange ta ki ma ta ki wa tani tu e pe político e pe ama ta ki pig ba na bel fort aqui é igni pa toki. Sai da megi é como já tá aqui ele anda aqui nessa linha. A político é perego de eu aqui tá afan. É para na fogo bagulho é para eu sacar. De mano que aí para repetir que como quando a empresa toda aqui para aqui. Eu achei na que estou fazendo de passar na ape, fica de man de na e não foi bom mesmo essa linha. Bagulho eu tenho um afani. E que eu fiz aqui até para muito aqui. Para me tá fazendo para minha para passar de passar. Dari sama abe oke apa itu aku masa sama takina abe omi sama bijiru be takina ama no takibu we no bagiri
e puja kisi de maya amand de maya pe kai go gototo da mi ka tai to takida akone puya da somaru ya pe a soma de madena no da fazer para ma pe ape taki de madena na oficatoria e que kuna ayuto ma pe de pomba agire que pai já põe pomito no e que fane já põe pomito no bagiro o meta composta que era mi no tá aqui yoye mas de sama de depois ma batre no tá aqui você teve o de bel vai tá aqui tá ah bem go pikiama sama de na me que pouco nya mai go tá aqui go tá essa go tá aqui uma be que ni pa na bem go bebe me que foca na boto yoyano ya mana idu kaya mana tá que na mato e puani a box tá cada go do anga de model fu como ele lo fa de maidu e para mim ter no que para do dia não te coloco ni politiki ni bagiri de mais que de uma coisa de que tu cure uma coisa politiki tá mas não mataki até outra da de ya e faz TP Wi-Fi TP na bomba condeno one de mais que de TP então me lo fa de maidu da telemão tá do festa Round off game. e tá pumi tá jam tá que me que me anda Ma minha boy dia dai ko si dona stufu mi vai one taki. do aí tu que Round off pande filasta alta ita idu masani ena sma koni sama kia idu kia ta kisa hole branco kia no da kia ta kente ko ta ki mi a sipi ni do sandi mi taki da to ta kia sma bo ko ipreviti wa ko to baka se ko ma sma ti pa don kaba a so se fi bravo ben ta kia ti pa do nya assembly sa wa yo de stop ni etapo pare ko ndi san ya di pa ta kia bia mambum a busco ne fi ke o se via da fa on bi kia ko neto ba gir mi gi pei wa ba ka ita mi gi pei do ba ka no me que já se bom para por minha mãe PCF a soleta dona mi PCF a dona ICF mi lo está na tanya pe e lo bem no lo bem mi está aí te ko amo de mo Alla fasi, many thanks do it. Oké, dat is heldere taal. Una problema gaat dat ja, voor dat je de naki en natuurlijk allemaal maak je toch niet. De data is je aan maar ook maar 2 minuten voor het. Geen probleem toch? Oké. Goed. Dus dan ik heb amang verwijst is de gona atoli voelen yo. Kijk. De man taki TP voetbal. Toch? Te siko po balin verwachten baka. Miana minomata pugi man. Ale teke va bel voor ama kiesje ruimte en ja media man takia lasan de ne bo fati fa wani takia nga fa wani takia. Leo na uma kokosi bel voor ya. En no one ki sama na uma kosi wanta sama ya me poti ai pesi ya fu datim sto ya zo. Ma fa man taki sa ama sabi. Ale teke va bel voor taki sa sabi. Aso Leo taki sa sabi binnen de perken. Dus daaraan mine kong en voor mij next no vote na een stuk dit. Dan ik hem gotoli doa aan toli voor Jason. Dan inderdaad mitaki sampa sape no boom. Di kaya fam de ami abio wanya pasanga mi. Ja, sampa sape no boom. Nogmaals ano boom. Ja, maar mi janya fakja en eigenlijk mi lolo kona media radio zani eind 2003 en als je een kleine optelsommetje wil maken, dan mis don zeker wat mooi 17, 18 jaar kaba. En aan de jali die mlolonga man die abi ome jali ervaring, maar jullie want to aantal zani. Persvrijheid, awasan die ebali, democratie awasan die ebali. Maar democratie, afinje ke wana isi tetei. Je begrijpt? Aliki. A democratie, a vrije meningsuiting, a fineke wana in sitete. En soms na you moet je visie. We zien een journalist, doe het dat je want toli voor dat je zoet dat je om zoet. Maar if je gewoon je beetje dat bij dat voor die als journalist, dat je ook op of die dat je go fotografeer, je go film zani. Im loku banga isevi. Je begrijpt? Imo poti sevi ala woko die doe ya. Im de ma poti sevi in veiligheid en im sabi faye do woko. Luka magi wan tori fu mi sefi kwa ini afara a huidig vice-president toen. Maar van pakken aan. Mino taki Jason apat no boom. Maar mi gebruik tactiek die de magi niet mee. Je begrijpt? Maar voor a kwestie. Isabi, wat situatie bij mij sevi ervoor? Natuurlijk jammer genoeg dat je in Attendiwe Libya vaak genoeg wil kiezen beelden voor zaken gebeuren, maar jammer genoeg dat we hebben niks kunnen zien. Ik weet niet hoe dat komt, maar hoe nou zie dat?
Maar toen had ik een verklaring bijvoorbeeld voor een journalist, hoe had ik een verklaring van vicepresident. Dan, hoe het dat je, wat al zijn die natuurlijk in loco. Ik had eens persvrijheid moeten. Maar, als ik gewoon dat je persvrijheid, en wat vind je het? Je bent journalist, alles sani wan sabi alles sani bijna je wan kijk qua dood toe. Maar toen de opleiden de mij leidde wasani di o chai buya nya konde ya meke sa malombu ya na kede ye ke journalist abu verantwoord tu faye chai kwa do. Maar isabi asani fum sabi no taki ikane wan bepaalde sani di mi otaki ya fum taki no taki na persvrijheid tu taki de da mi kisha info ma famille chai. Maar ook toen je niet apisi. Per iwan je van de beleidsmakers de iwan interview de maar iwan takja de man. Amai meke een beleid, je ke journalist ka kisha info. Ik kan gewoon aan mama kan je maar ook kaba voor die info. Maar jij bent vrij om je onderzoek te doen. Natuurlijk kan je de journalist. Sama wani chai kwa do kan je na dat is nog interessant die. Jij bent vrij voor kiezen zij wani. Maar in onverwacht dat je dat die ook op presenteert gewoon blauw aan jou. En ik heb mij dat je vaak about onderzoeksjournalistiek toch. Eigenlijk dat die na journalistiek die wat die van nodig voor mij go onderzoeken zijn, maar onderzoeken nee go gewoon. Zo lees je dat maar je gebruikt voor vinger info, maar ima abia info dat je zwart op wit. Ja bien. Dat voelt dan aangevallen gevaar aan VNP. Jou aliki bijvoorbeeld, die aliki Jason, amataki man, wani meke een foto. Alla kabali na beperken voor persvrijheid. Maar mi leni ook toe en ja fakta ke voor mi interview. Van dat kwam ja, mi interview man. Ja maar bel kontak je bagli. Mi ta kwansan dape aba minister jong. Mina graag dat ik publiceren. Dus mis don den katoli puwa bisi degin. Samin doe min teke apisi voor dat je persvrijheid en waar kan je wakker? Commissie. Min Spanje sa commissie dat je meer publiceren sani. Is dat wel zo? Tenminste, meer van zijn familie afak. Wisi van iemand verstaan man. Ja, recht voor publicering. Maar jouw strata man, dat zou je doen dan. Je begrijpt? Dus, maar zeg je ook toe AVP, of dat je zonder reden, dat je aan Abi graag, dat je man, maak een foto van wat je. Je begrijpt? En, wanneer die VP dat zegt, Abi graag, en zou daar reactie. En zo, ik heb al je de verklaring, deze taki, sa doe fout aan, doe niks fout, nee, wat kwijt doe. Loop nog, kijk, mi wil doen anders. Op het moment dat ik piki zo, eigenlijk dan, mianga ja halio trusu kato. Je begrijpt? Mianga ja halio trusu. En als je ja halio trusu, dan zijn ik gewoon aan tansen. En die het gaat, misef no sabi saide me, dat je nog wat minus, saide met je VP dat je ano, abi graag dat je man poa voor awagini. Als hij de veiligheidsreden, ik weet niet. Alleen tegen dat met me giwa sai try voor Antoli, de man van Sosie one day, nou zo van VP, toevallig was aan bio ja pepe de man ben film, maar de man ben niet film buiten, a gebied pe, als aan bio de veiligheidsman tapu de man. Zou je dat moeten aannemen of dat je persvrijheid neemt met veel maar hijali van VP? Dan heb je ook. Je begrijpt? Dus je moet dat die aan, dan denk je dat je moet teren alleen naar persvrijheid, maar je moet die begrip ook toe, ja stuk dit. En dat je kon aan pissie voelen, aan beveiliging. Even beveiliging je dat die en de maar vang dat die op. Alhoewel niet vind dat die meer een veiligheidsspecialist je kan je niet studio actie van veiligheidsspecialist. Maar meer vind dat die als ik die de maar is een president en een VP naar dom of voor de na de aan een foute boel. Veiligheidswijs miro denk ik correct. Want
Ala sama i jape no sama je holi afstand de ma no scherm de ma af next. Ahon de ma isa kape bam. Ala jika fa hi me inak to longo de je isa ne ke journalist ja ini ook to dus ino sama ama i hongo na man. Oké, maar dati awanta punt. Ko libi dati even. Maar met taki a moment safi begi dati aan taki anabi graag. Dus dat wat taki a gevoel op elkaar taki wan foto meke van wagi ini. En even de onveiligheidsreden. Wat verwacht je voor de veiligheidsmannen? In principe ik ben voorkomen momenten dat hij go zo dichtbij. Ik begrijp, ik ben voorkoming, maar ko ataki dat hij want niet ataki gini aan foto boel. Sorry maar je doet. Veiligheidswijs kan het nooit correct zijn. Maar oké. Zij denken die maar doen. Natuurlijk me abi. Me denk dat ik kan dit, maar ik ataki. Ataki hey brada. I make een foto van wagini. Kan je dat wezen? Maar dat door de wang gehaald en getrekt. En wat aan tijd je dat je bagri, maar je verwacht dat die veiligheid of beveiliging jij in die discussie aan journalist daarover. Ja, me denk je. Want dan je ging wat toch voor mij met me aan ex-president Ronald Felix. Dat bede a indiening voor denk je a inschrijven voor de politieke partij in 2010. Mi manoeuvreer me tussen deze man voor go interviewen ex-president. En hij sabi attende de man lobby sky, mi just sky. So Mike voor mi jama si. Mi no stel, dus mi no kan stellen een vraag. Dus ja, maar wij vangen, na wij jama wij vangen, na kies a veiligheidsman kies mi poevingi. I begrijp? Mi no sabi van de man tactiek, maar kada man no de lust niet, man no wat tak aan mi. Maar hoe ben jij aan mij nog sabi attende corona bede dus tede maar ik ga din en na je alles moet zijn en me manoeuvreer me fugo en de man op de sky sabi sky attende lembe wasi de ma la de parlor ama we fanga na a veiligheidsmaat te soma tot een proving voor no tapu bam voor kai pini kokokini na asfalt bede net voor het vat pichapi ik kan toen de ma be din en na ministerie voor binnenlandse zaken. Dat is alleen een boknoting of van je kan. En veiligheid, maar je doet ook of je non kon dichtbij, man. Je non kon dichtbij, dat maakt het niet uit of je een journalist. Kijk, wanneer je kijkt buitenland, bijvoorbeeld, zal je maar doen. Zo'n jote Trump moet dat de mij bakken, maar mooi PC af die de journalisten tot daar kom je. Je stelt die vraag voor de maar die 5 minuten. De maar die 5 minuten. Maar bepaalde PC toe kan de journalisten kon dichtbij. De maar je loopt samen, jij weet. En even je druk op door kon de maar poesie. Dan even inderdaad een vicepresident die aan de nabi graag dat je met je foto. Mi, even mi a Jason. Mi do met je maar duidelijk dat je VP, mi no met je foto via wagini. Met een moment VP die een relatie dat je wat monja be, die was maar voor een moment voor dat hij be met je kan je dat hij hem nodig of na de man die be go gamma ondersteunen en je kwestie bel voor. Dan maak je dat. Dan dat je geeft maar dat hij duidelijk aan maar. En wie zegt ik go antwoord bakken aan haar toon dat hij aan mij wil komen doen. Ik weet niet maar mensen je moet die zeggen en de problemen onnodig. En dan heb ik een voorbeeld bakken voor mij aan VP toen dat was ook in 2010. 2010 zijn die niet meer. Ik begrijp. Bij mijn interview aan man, ik had de niet aan Sharan bij de draaibaar. En toen een combinatie bij laat, allemaal boos. Alleen die boos, bravo boos, sma bij de man. Abena boos, Felicie boos. Allemaal boos. Allemaal voor boos. Allemaal voor boos. Allemaal boos. Dan ben je naar Kotika no? Hotel Kotika. Die maar bij organisatie. Een persconferentie. Bravo, attende bravo er ja homo. Maar je moet ook aan de omstandigheden die de animal die rekenen. No voor. Stel die eens voor RBT kon biggie doen woko ja zo. Dan onder het mom van persvrijheid je longo pool verdachte China versie foto of pedemai boeiman. Nee voor de man kopie dan. Eigenlijk de man dat jij zeer vies op. Want voor de man die kon doen de woko baken de gebied af atori de obesabi ook toe ababo kan rasta be wan pool foto rasta voor dagblad. En
doe de man verwijderen, man. Dan, je tak in een beknotting. Maar ik wil ook en man no wani kwa in je zone. Dus, even minosabi, maar even na onveiligheidsreden de malaki non poe foto van wagi van VP. Dan vind ik dat je ergens gehoor moet geven, 1, 2, of duidelijk moet maken dat je nee focus no jij in jouw wagi. Je begrijpt? Dan probeer je dat uit te leggen. En dan denk ik dat ibe man voorkomt dat hij sampasa. Sampasa no boom. Dat de man banda man teken mijn telefoon voor mij man. Het is niet goed. Ah, moet pas aan. Maar je legt uit omdat niet zeven jaar in je vak en hij is demi qua in je vak 18 jaar lika. En me legt uit. Maar in probeer voor manoeuvreren je zeven jaar lang zodanig facilitaki. Ino gonata maar zo'n veiligheidsman. Nee, holy rekening aan persvrijheid. Laat mij dat duidelijk zeggen. No een veiligheidsman sabi dat het idee. En hij wist dat voor Sam Toki. En hij wist dat voor mijn lief minister. En hij holy no one rekening aan persvrijheid. Via camera ja, maar vind ik dat die camera ja man kotampa ife, ja maar kotampa ife si futapeng. En hij wist ja journalist. Daar je zoek je tafels van je zette je model. Ja journalist. Hij moet ook of doe en maar hij doet en ook. En je moet dat kunnen begrijpen. Je begrijpt dus Sampasa, het is niet goed, maar met de omstandigheden, niet alles zo moet je zeggen van mensen die maar jompen lola doet die taki, boknoten voor weet ik veel. Nee, je aliki, sanji san se vitaki, AVP taki. Na pua foto en ja wagia mano tapa ma van mano. Doe interview of een man make een foto voor sabi gebeuren doos. Maar ja maar duidelijk per man moet make een foto. En ik vind dat is een normaal gegeven binnen een journalistiek. Ik zeg van ja voorbeeld voor mij aan commissie voor een interview aan man. Wie zou maar tak ja maar kosi aan maar vies en vuil. Ja maar daar niet bakat dat die bagili. Dia mi kisim servi am ja die be bon pour apisi de gini pour en gini. Mi malika man. Dan am teka interview dan ko daar voor zijn zaken de over take je persvrijheid me daar is aan even man bali taki no mu doen so ja maar taki ko ja me doen mi fika san dus maar sapasa abun je is aan mi mati le check van mi chama be samiti mi toe maar laten we altijd een journalist ko gebruiken wijsheid ai ni sani je begrijpt ja dat persvrijheid dat jape allemaal die wani en look hoe de man taki en die weet dat Jason gentu want de man bigge hali one line voor Jason en bravo abisa me bedoel sa voor Jason en bravo ma abisa je san ko ya tide mi no da ya boya se fi no herinner asani fu a vice-president die me daar hier de jana tukodo verslaggever bij Jape Jason en Derek en dat is gebeurd baka ahi sanfu vader kan die de man betaki bravo taki nom actie mi lau sani. En zoveel andere momenten die Jason interview bravo weet je. Dus en hij go bravo aan Jason abisani. Ik begrijp. En hij go niet eens daarover. Maar even ik go aan pezi. En hij wist samanya maar hij dat ke luku interview mia of leg die vast ja leg apisi de vast. Dat je moet tekenen voor persvrijheid. Dat je legt samen dat je dat je moet doen. Is dat dus? Nogmaals, even met Jason. Ik heb ook een dat je moet kom je doen. Maar ik leg maar uit dat je me focus op die en wagi. Ik begrijp je privacy of veiligheidsoverwegingen zijn niet. Maar ik heb een foto van je wagi. Maar even naar money. En toen, ik bedoel. Bravo, al die gay voor jij giet maar money voor je poolfoto. Dat lijkt me zo gek. Bravo voor BT voor die manko ondersteunen voor die Belfort takjo mensani. Wie make een verslag daarover. Dat lijkt me wel zo gek. En was aan die kafali dat die meer denken en die lijkt wel aan veiligheidsoverwegingen. Maar kan voor BT inderdaad voor make een foto en jou wagi. Zou kunnen. Zou kunnen. En de veiligheid moutree of veiligheid man. Niks te maken aan persvrijheid. Geloof me. No meke no amakoli asko tu je de woko. Na niks te maken aan persvrijheid. Tjama kon tjama takia lingo halen dala mangone baka. Je ke gewone burger, je ke journalist, moet go baka alleen. Simpel.
Dus, ja, de man dat ik beknopt voor persvrijheid. Zelfs daar man, dat je de man voor PRO, roep op tot, wat heet dat vicepresident moet treed af. Mi vind dat je nou onnodig de mij blazen aan op, maar ik zeg, mi vind het correct dat je de man ben treed zo op, maar begrijp ook dat je de man een stukje woken en mij verwacht mi denk ik dat je de man bio jape die wat telefoon even USA sampo uit die telefoon. Ja, laten we eerlijk zijn, dat je dat doet, maar denk je veiligheid doet dat aan dit. Maar het zou niet zo moeten gebeuren en het moet niet meer gebeuren. Natuurlijk een reactie van vicepresident en je nationale assemblee. Dat de vicepresident nooit verantwoordelijk die optreden voor de veiligheid, maar dat klopt als een bus. Jij verwacht na het atelier den beleg uit toen de maar bij kritiek over. De stoete komt er bijna dorp dat vicepresident no stop. De veiligheidsman is de vicepresident. Ik begrijp. Eigenlijk, hoe is de vicepresident? Hij heeft besluit dat ik stop nee, de man zoet aan boom. Alla de veiligheidsman de vaya. Jij zou dat moeten kunnen weten of inschatten dat je nou, wie zie je wat ze kan je maar ze kan ja papa. A gevaar de. Ik begrijp. Look bijvoorbeeld Sapasanga Macron. Macron en longa man vindt dat hij go heel dichtbij des man. Awa boem boem klap de man klap en voorzien de veiligheidsman weer realiseert. Maar man, waarschijnlijk Macron bevindt dat hij nee, kan je niet wat ruimte. Na mis maar ja. Maar wat man ben jij niet die no lobby en die beren wa boem boem klap. Daar is hij niet denk ik dat hij maar kies zoveel space mo. En nou is hij maar wanneer. De man ook ja man space. Je begrijpt? Dus sani na ala sen gluko ya luko sani awanse uang. Je begrijpt? Dus inderdaad, vicepresident Abile die Boutaki ano de verantwoordelijk japiside. Het zou goed zijn inderdaad voor vicepresident taki sampasa ai keuring af aanpassen zo maar va veiligheid moet handelen. Va amam doe alles aan die musolu taki sang no mag guado dat je veiligheid doet dat. Daarom dat zit je in een moeilijk pakket voor taki de man no ben moet ook zo. Maar de man na voorkomen voor even van je taki na onveiligheidsoverwegingen sang jij nya wagi offa wagi si eruit ai no mag guado. Dan ga je dat niet laten als veiligheid dat guado. Je gaat alles doen voor zorgen dat dat cancel of dat vernietigt. Dat ga je wel doen. Je begrijpt? Dus dat optreden, dat ik heb een vicepresident taki. Hij go me balala den alikima wang odi en bakana die vanuit de studio en ude baka een programma pe wanneer sana den actie sawabi over COVID en u want to piki na den actie. Mide sama ngawanta data ya so dokter Saki Boas en dan au stellen ze even voor. Oké, dokter Saki. Ja, deze en dan nog daarbij nog odi ai woensdag sapati aki kuma van ku dokter commissie aki nou ukobaka voor dan informatie over i COVID probleem die goliba no sama no wordt me muito o dar no hi de informatie die man van odo die anang over de sikiaki na se komuto and data do kusembe o fa de ons na se o de no point o dia de no plus o da informatie ook over i vaccinatie i tap in de plaats no ja. Dokter Commissie, kijk, hoe doen we een aantal dingen bezig. Natuurlijk, de mataki voorlichting nooit naar genoeg, maar zijn de effecten daarvan die we merken in je veld? Oké, dus voor dat je effect vindt dat je bent doen een meting vooraf, dat je bakadati te je doet voorlichting, de bakadati dat je maatje bakan. Oké, maar wat doen zo, maar zou je stabiel wel, na wie de ene contact aan sama,
En wat aantal sama, sang in eerste instantie bij weiger dat je denkt of vaccineer. Uiteindelijk ook is die bericht voor de EPO of de kwapo dat oké, doe kies je informatie en wie go vaccineren. Eigenlijk wat besef toen sama die eigenlijk wanneer ik je programma, maar mijn zoeken aan de eten, eigenlijk de wanneer die de ervaring voelt dat. One ding, nou eigenlijk een traditionele genezer en teken vaccin, dus eigenlijk aan een delen ervaring ook toe. Maar want dat was zeg maar die eigenlijk bij teken zo nauw aan COVID, maar COVID treft dus zodanig dat die vakantie go vaccineren en eigenlijk aan de voorstander voor een vaccin. Dus dat is dan eigenlijk de successen die we zien en daarom ik ook dat we het aan doen, want we zien dat we het doen om te doen en we zien ook dat we zien dat je samen naar je vaccineren, maar ja, die samen die eigenlijk de gitaar vast voor een vaccin. Dat je nou we maar haalde over baka die de ja na uno eigen om dat je meer informatie en niet te besluit je door een juiste informatie. Je kan full vast informatie. Ja. Maar dokter Saki, ik heb vaak commissie taki dan ondanks de informatie die we geven, nou ja, zo naar de radiostation, maar ook de algemene informatie, je komt vrij. Vaak kan taki nog steeds toch deze mij, ik hou vast aan de informatie die eigenlijk we betitelde fake news. Oké, Henry kai te takisi informatie. No, ja, we want hele foto, picture van de visa. Begrijp is oncompleet. Dus is dat begrijp een pisitide, maar amaya ja we want te vragen eten. No, je die de auto kamia, foute informatie, valse informatie, je auto kamia. No, ita wakit maar die je informatie die lees ik via de dokter. No, me sabi pisia keti. Dus en ik kan sabi mo. Vermelho soleis canel sa fa over one son ilis de passada. Maar one sembe abi one fra over ente no cada tide. No isema je informatie de no au como zeker van say fa savita okay. Die son dimbiye a Facebook of dimbiye sembe de taki no kan no isonde na tu bika no je ai bron te kade juist. Dus en de kan no isema na esa ko a punt van avita okay. Die me gote vaccinatie. Die vaccin. Omdat aku van duidelijk aan niet agita en de kai. Sonia de aan de fout kui vaccin aki. Ja. Oké, we kunnen a vaccinatie bisi, maar voor dat algemeen zijn je ontwikkelen in CV, Lucas de Meluku, een minister voor gezondheid aan Nederland. Eigenlijk, aan mij na een persconferentie taki. De vragen die deze mij stellen, ik begrijp het. Want dat kon je is op de toepiking elong, atawang elong azani, atawa elone baka. Na gevoel deze mij kiezen, hoe merk dat ik op atoli voor een vaccin aan een virus, want je bestrijdt zo varianten ontwikkeling en je moet bijstellen. Want dat is mij kiezen gevoel van dat je, we zullen wel constant doorgaan, no? Ja, dus eigenlijk als Sania zo toch makkelijk in keer van deze mij denken. Een probleem van COVID Sania nataki, alles aan mij denken mee. Dus dat is een probleem. Dus terwijl ik bij kom, dan wil ik oké, na data, de sabi zijn voor zich. Dus dat in data usani, dan je ontwikkelen wat deze dat denken. Maar als ik ja, nou een nieuwsiki, dus voor sani, die we besluit die we tekenen op basis van kennis die we hebben no. Toch? Look bijvoorbeeld voor mij, boven apikimoni. Als ik ja kom, dan dacht ik oké, om te toe prikje en dan in de volledig gevaccineerd dat je beschermt. Dus dat ik bij de informatie die je hebt op het moment dat toch? Dus dan nou, je hebt een groep samen, je dacht nee, a coli dadelijk een derde prikje kon, dadelijk een vierde prikje kon.
En a toeval wanneer die varianten komt, de man ontwikkelt aan dit taki in te komen boezen dat is allemaal taki isi na sanju betaki. Waardoor eigenlijk a vertrouwen voor de sama eigenlijk de minder. En eigenlijk dus zo met sama na sabi na sabia amia informatie of asabi wie sabia informatie dat die wa asai zo met sama efitaki eigenlijk een minai lopen risico paste asani mitiu toch dan een dayeshi a gevaar vind. En een lastige vasiki bij de wansiki bijvoorbeeld in ebola toch taki ja kisi 50% van de samai dede of meer dat is maar bioteke more serieus maar a feit taki dan se voor de samai taki bij 95% van de samai hij herstel een spontaan dat deze man is ja ergens zo maar ergens vasiki ja vasiki van je nataki dit voor samai siki een ai uamboto dat druk sa habita pa volksgezondheid en meke eigenlijk a zorgsysteem kom ingedrang want dat daar sama nu die moet kisita behandeling normaal vind ik a behandeling en atas aan zij doen eigenlijk zou je sama moet realiseren want je lukt vaccinatie dekking hè dat je ude zo rond de 45-46%. Maar eigenlijk even wanneer op een samenleving baka. Wie zo binnen COVID gevallen is. Maar een ontdekking voor 46 is het niet verantwoord voor op een samenleving baka. Want dan binnen een paar weken je kiest op vlakken. Dus maar alle de zanden tot na zanden dat hebben maar leg je uit een gezondheidswerkers maar je hebt heel veel stoorzenders digitaal informatie en zo lees je naar gewoon. Want wat dan is maar abi een keer een punt nataki ja de vaccin die bij ja visie den beteke mo ting voor meke ding de vaccin de usabi de kaba die zien aan jou sani maar e filo ku fosfos de ma bio meke wagi da kan de na o meari of de ma bio sani voor meke wagi maar no na de ma meke wagi na fosi denk dus a technologie a de anders met taki a probleem fasanya na a feit taki ala sama een holische bezig aan alles ama to deskundig en soms tijd dat kan deze man na boom verkeerd zijn deze man taki omdat je begrijpt pas aan die boom toch even ik Google want to zijn na laat het zijn je schrijven internet na laat het schrijven internet cijfer zo lees je aan mij schrijven aan theorie dat theorie van mij klopt totaal en klopt toch dus je kan vergelijken eventjes een half uur die we internet de aan kennis voor medicus die studeert om meali vinden de juiste informatie. Want ja informatie komt er. Daarom ik het bijvoorbeeld ik wil lezen wat informatie over COVID. Ik kan lezen wat aan uit een krant bijvoorbeeld Algemeen Dagblad of Telegraaf. Ik kan lezen wat aan je. Maar op een bron voor ik wetenschappelijke informatie. Ja, bij wetenschappelijke tijdschriften bij ik informatie. Ik kan informatie kwappen. Daar bisa maar Diego val a informatie aan voor even informatie naar juiste informatie. Toch? En daarom denk ik dat ik het ook niet, maar ik heb geen doorn aan internet. Maar die vind je internet is niet dat ik aan een peer review, dus dat ik aan een onderzoek door sama abia kennis. Ja, eu tô sonhando de que bijvoorbeeld de jong kwano het staat de mo actief ai social media. Dan de mo gaan voor. Waardoor de valse informatie staat bereikt de mo snel. Mo de gaan voor. Dus eigenlijk en ik heb ons zo Italië voor en ik heb ons mee moeite voor bereik de jong kwano toe omdat de juiste informatie aan de COVID na sia komt toe. En de atadu kui takita informatie takita en de vaccin ta kinki de ana kui de zonder deze en de jeta de kiezen tak informatie de aantal rust op waarheid na toeson de dat takli omdat bijvoorbeeld te je kom jong kon ga social media no kiesi informatie no ita piki de gaan of tu takita so pasa is no de tabibi omdat het sta de mi fu de nango af social media de saber mo bete mo o atalesi usar canal usar kwa Facebook de se ta happy fu me on Facebook account you see no de tabibi de mo snel
Waardoor ik groep ik zeg dat iemand gaan goed dit daar weigert die vaccinatie toe. Dem daarvan kon dem sabi. Nou dat betekent dat ik daar zo'n reden mee meteen zo'n melk zonde. Omdat aanpassen. Nou, omdat wat informatie die vindt op Facebook en wat zijn die nou betrouwbaar, maar die mensen dat daar betrouwbaar maar van dokter commissie dat kijken. Nou, zo ja, bij de man aan de hier zijn we. Nou, dit ook informatie af is. Nou, voor ik groep ik dan een groep die moest van voor de man beter. Ja, vind ik ook. Ja, omdat jong kwam zitten ziek toe. Tidak hati wo suta wo ko ita siseme ita sikino ita ila boho ita siki. Ai, mi di geboren passé mi se kita de kosiki. Te me i radiografie daar no ita sta kita ni kare kosiki. De ita sita long de beschadigd. Dus i siki atakis hila boho. Ja. Kijk, hoe duidelijk was de situatie nu en ik weet niet meer volksgezondheid dit aqui voor de persconferentie die doen na moeite voor vaccinatie kom baka. We ke data. Ombigi hoe schat aan risico wanneer ik een land man bieden een vaccin moet ik van bijna ni want dat je be kiezen lopu. Awan gaan partij daar hoe zijn de Jamaica volgens mij dan tawa poli. Easy. En nu zit je weer bijna is even go bij maar je hebt money. En dat is een risico die sama zou schat en die bijna je taki de na no. En oké, risico de bepaald kan dus de berekenen dus taki sama die ade gevaccineerd dus kans de voor de kiesjasiki amobi. En de onderzoek de na niet sana de doen na over gewoon tapu. Toch? Dus wat dan staat dus maar met een fout ook doen. Theo luku impact dus afasifa vaccin ook. Ja, luku sai pasa sana ja so kotaki birman beteke vaccin ne wasan be pasanging of san. Nee. Voor de onderzoek die heb je voel samen van nodig en onderzoek die doe kaba. En te jou dat onderzoek dit toch dat jou luku jou teken wan sama dat na piste de dat je voor proefpersoon dat onderzoek die doe. Dat jou teken wan sama dat jou luku dat oké als maar heb je sukusiki of als maar heb je zo aan siki hoe sabi afesi. Dus hoe ga vaccin en hoe luku voor awo konen dat kan sabi even na vaccin even na siki. Maar if je buurvrouw bijvoorbeeld teken vaccin nee, bakatu wiki ya de. Ja, sabi fa buurvrouw de bi wan hartprobleem. Ja. Toch? Dus je nog kan tekenen de cijfers de, dat je na cijfer die je gebruikt voor een lukufa a vaccin woko. Dus ja, even had dat je kon jammer bij vaccin, maar dat je de heel jammer. Want eigenlijk staan nou, kon jij nu een situatie dat je hier bevolking bekende een gevaccineerd. En samen want dat je sama dat kan soms maar denken dat je een keer of keer denk je voor een vaccin verval dus daarna gebruiken maar je abi voor teken vaccin want zonde als ik ja zo nou we dus zonde u bereik een bepaalde percentage voor een vaccin 80% zo normaal op a economie voor de sani dus dat gewoon we vertraag asan. Ik denk dat je moet doen ook toe, eigenlijk dat volksgezondheid moet doen ook toe. Is dat je bepaalde sama, als je informatie tot je, dan is het even een besluit. Ja. Maar gaan ze voor de sama toch? De net een besluit voor de CV. Dus de volgt ons maar gewoon. Dus eigenlijk zijn de man moet eigenlijk lukken sama die de sama volgen. Toch? Want kan de tem takasani, ja. Want to sama aki, want to sama je vertrouwen, toch? Maar je want to man die gewoon sama je elkaar de bakay van, maar je taki hoe longo zo, allemaal toch? Dus dan denk je aan de man die omzoeken, dat je de man voor stand, taki sana vaccin san, dat de piki de sama ya, dat is taki de sama over te vaccin. Ja, maar me bedoel van taki, luku, ik heb data, ala sama nagenoeg ala sama biwang huisdochter en vertrouwen dit of dat je sabi bijna meer want dat je blindelings patiënten heeft te maar was zeker mate voor vertrouwen jij go abasi kizani
a patiënta ya bientôt kan je wisha singi ma ko take da wa ma ne popo kana o fa fende mo ni ma ya ke data we go fa no itaki fu data sa kita yi mo sanna fama leri ja leri ai pikimi to taki avaxe bungi ofu no a bungi mo akiti pikiso mo ja toch. Maar nada sama denk ik zo. Juist, en dat is soms unai begrijpt dat je voor alle tazen niet. Because sama ik wou kon zo kopiëren hoor. Voor tazen. Toch? Dus dat na COVID spoot je wel niet kibigi zo. Na fugi en die ik de katavi. Dus uno kan zo aan zijn. Uno kan zo aan zijn. Maar mijn actie is sama taki. Ai alle de tazen die we doen. We vertrouwen. Dat ja, dus dat vind ik zo gek, echt waar. Maar je begrijpt dus maar ook omdat informatie, dat een valse informatie, is ook toe dat je aanval contact aan medische wereld. Maar je contact ja, dat je de data doet mee, dan data je kies money voor WHO. We zijn dan daar, ik zou niet weten. Voor kom bakken naar principe. Terema se me vaccineer hier asana, i probleem die se chocolade sana. Como faz dokter comissão que tá, o que barei com uma bepaalde vaccinatie gratis. Het is aqui o que uma bepaalde groep, uma bepaalde hoeveelheid zijn is reizenvrij. Dat is onde ook passar. Maar het probleem não é que a big vaccinatie campagne não want to connectar doneer, want to organizar esta doneer vaccin da conde. Não sa não kisi, bijna de vaccin do kisi não. De meeste die daar gedoneerd. Dus, maar no, doe kost kita, deze mozana se jadi ke go vacciner. Waardoor ubi musu da vaccin auto konde, ubi musu vernietig vaccin omdat ik verval, omdat ze mij ook vacciner. No, ze me nou dat heel zo ernstig mo. Ja, die gaat ook nou, bien van hoe. Ja, en ubi beide vaccin se, want gaan probleem. Hoe many konden nasa abi access bij vaccin zo makkelijk. Maar omdat we wamati hoe many konden die komen Holland, Amerika, dus die konden de heet you is vaccin. Maar hoe many konden tas tweede, derde golf. Ja. Want die maar gebruikt zoveel materialen. Die hebben zoveel kosten, extra kosten. Omdat ita bezet de IC bij de fee. Hoe many sa ita botada o COVID patient go dormir longi ting. Waardoor ja sa também money como faz ita mesmo. Hier zo in moest gebruikt dat COVID patient. Ja, nog heb je dan een sociale project waardoor no vierde of vijfde golf ko. No dat probleem. Nee, dat asan is maar nai holiday kanya nyetaki. Boiti dus terwijl luku na COVID dat we luku taki o mesa mai dede. Toch? Dat is wel qua ergens, maar a COVID ta facilite voor qua ergens ook toe. Nataki sai doen dan de tasa maar die na COVID ja poi kisi asani, maar ook toe a kosten die a konde. Is dat een beetje ding ze bijna zuurstof tekort bij dit. Toch? Omdat de COVID patiënten zo veel zuurstof. Dat in België dat heeft maar bij Japan een hartprobleem, want ze die doen een hartoperatie moet kiezen zuurstof. Zo'n dure operatie dan na zuurstof als een maapootje zie ik jou kon doen, dus dan is wel erg. Dus daarom eigenlijk miwani roep dit allemaal op, en eigenlijk die miwani taki spesu to aan ding, sama jewo kwa nya gezondheidszorg, ding boost ninge pikin jewo kwa nya gezondheidszorg, de verpleegkundige, de broeder aan de zuster taki, meke ding na ik party verkeerde informatie. Omdat die te dat informatie, inabia informatie, a juiste informatie, siwansa ni maar inabia juiste informatie, ta sama bibiu, omdat je berekent dat je janya zo. Toch? Dus make een juist ding, een ticket de vaccin en een motiveer de sama voor ticket a vaccin, because a vaccin ontwikkeld voor bescherming. Want de punten die dus allemaal bij takia die vaccins zijn nog niet goedgekeurd naar emergency use. No, a Pfizer is FDA approved, dus dat is goedgekeurd. Dus dat is een probleem. Dus ik denk dat allemaal voor je land die moet dat je doet niet voor te kijken, go uit je vrije wil, omdat die
een vaccin een voordeel hebben. Ja, bijwerkingen kunnen er 1 of 2 mensen, maar toen qua winst, dan winst de. En voor Changa no, daar zijn ja de wapo's dan gewoon, dat komt uit dat probleem ja zo. Kon je hebben een economisch probleem, kabam, ik heb wat voorkomt dat je ga nu een 5e golf en wat more biggie medisch probleem. Ja, ja. Omdat mijn vader op de commissie tagika, no, ik kom in vaccin probleem. We dan meer moeite om leg deze uit en de kai vaccin. Of waar ik vaccin bonodai. Dus waardoor deze me zeker sako kiezen vertrouwen, omdat zoek maar in social media die hebben een grand effect aan deze me liba. Deze me weer hier dat de kiezen informatie binnen, maar juiste informatie aanbieden vrij zo snel, waardoor hij die echte de hebben van nodig aanbieden de bereik, maar nu nog dan ben je moeite op haal in. Waardoor is dat de juiste informatie en dat is ook vaccineerd. Omdat het kost je kon toe. Omdat berekent dat je was en kiezen er is de COVID cover. Om men niet dat je het had dus. Zo lees je de zo zijn met daar bijna 2 weken. Automatisch passa 2 weken. No, je dat pakken. Hoe deed dat kade? Die regering heeft dan bij moeite van pakken hoe deze zonde. Waardoor die regering, die staatsgas, nango, dat kon dupe. Hoe hide zonde te passen naar de tijd, dus ik hoef het gevallen. Dus voor mij, de regering zit daarmee moeite. Hoe drink aan dat je boven vaccineren, nou omdat die controleren zijn. Omdat is dat je een wereldwijde probleem. No, hebben we een wereldwijde aanpak van nodig. Een emergency, een spoedeisende karakter van nodig. No, heel te ook wat je nou nog. Nee, maar wat belangrijk is dat je de dingen denkt inderdaad hoe ik is aan man nice stilning dat die kijken om COVID boko de naide sama na ifetje ja kisi dat kaita mo of die janga dat die merken de ifetje behandel je voor de JP zoveel als mogelijk en dat ook toe de kosten die normaal vaai bij wakai guai huisarts dan verwijsbrief aan die dat die de zanden even de pesmerken maar ik behandel je JP en niemand die er naar vraagt inderdaad dat die zijn kost precies voor holy one COVID patiënt ja door niveau voor weer terug nyozo Bom voor money hij kost money biga en de sama die ook kwanya ziekenhuis extra uren de meke. Maar ook de verbruiksmateriaal, zuurstof, alle de sande lantimupai. En is dat wel luku kosten sanitair. We luku nog maar dat ik moet en ik moet hij niet zakken. Uiteindelijk ik moet hij niet zakken. Want bijvoorbeeld ammonie die ammonie pe bijvoorbeeld lanti, beo teka ammonie de go bekwan stati. Toch? Of bijvoorbeeld beo teka ammonie de go subsidiëren want trani. Dus de landje hebben minder money van nodig, nou belasting je op. Je bij belasting. Dus terwijl je verspilling, de zijn of de extra kosten altijd om werken mee, dat je de kosten de omlaag. Omdat je ja direct effect dat je uit je portemonnee, maar san akon je man doen, al man doen minder. Dus dat is nou ook toe een reden, met je haast voor de bescherm. Dat takti sama nou kies COVID maar na aantal sama jessica hoe ani dat je contact een proportie dat je kan handelen. Nee, dat is belangrijk. Luku vorige week nog een behandelen sani en Luku Misha, het ministerie voor Volksgezondheid heeft kwam een soort preventie area, de man bewegen, alle die soort. Je gaat dat inderdaad moeten doen voor dat je weet van usabeng aweke buskone sama taki dingi desi wakti siki. En precies dat je in je geval biga te siki kabai mo kostu you mo. Maar je te ipu bei voor seka you seeking libigo son tu of weke fa weta ke funa vaccinatie mo ye pianga ko dat iya bien. Dai fu tanga fe banaki ma iman di do ausu kane jape dingi wan piki afingi viete of wan bumbum ba fu bolida. A moment dan is ik het sama me kwaya dat auzu me pai wa je chai kon. Dus dat inderdaad
Awan belangrijk zijn die. Vaccin. Deze man moet die vaccin je omdat dat vaccin het is uitgetest en naar soy, dat je a kans voor kiezen COVID is minder. Zowel aan alle de nieuwe varianten, ja, het is ook minder. Misschien minder dan dus dat effectje. Misschien minder dan toen de variant daar bekwette. Maar nog steeds af aiwoko die nieuwe variant zelf Omicron die kan je taki. If you take a booster, idee een bescherm. En dan sasan de doen. Look, alla de sama jesiki. Dat want taki te kisi COVID, dat want taki tenminste 10 de jota. Toch? Den 10 de na 10 de productie een uren san lasi. So me sama na mo langa se fi baka COVID toch zo de fi sa ni ete. Los voor de kosten, dus terwijl je naar produceert, je maakt kosten die er staat. Dus reden genoeg voor Shitaki adefanodu voor vaccineren. Ja. Zou sabi voor ibe want ik was? Ja, we want dat bijvoorbeeld de booster, eerste, tweede, daar je kies. Dus ik heb begrepen dat na eerste lezing, een vaccin, dat wordt toegediend meer dan een lezing. Normaal kan wij een vaccin die die vollezen, zo lezen, 5 lezen, bij tetanus, die vaccin dat baka 5 jaar, baka 10 jaar. Is dat die hebben autovaccin tegen tyfus, many autovaccin, dat dient toe om een lezen. Heating, zolang ik dient toe no immuunsysteem vita como tanda. Ja. Dus hen not pas aku COVID vaccin. Dus namon immune som disi. Die ma ko fin uit die dat kita en de kai booster musuko. Uta kai ku ini aki. No. Maar is systeem bideka. Ja. Kan long systeem disi ja. Ja. Omicron zou sabi fien na een aantal weken ja duik op. Oké, Omicron tot nu toe Alisa Anna was gevallen maar het is in een aantal kon je in Jago tapu sekaba, waaronder Nederland, Angasawabi, een vliegverbinding Amerika en dit jaar koos bij Brazilië. Dus eigenlijk ade wan zorgpunt taki ja akan kong Alisa Anang en san we ha utaki over a Omicron variant. Ja sabi precies het maar a gay en ke adisi ai verspreiden se vi mo snel. Wan picking lichtpunt na taki den denki taki den klachten jaigi dat den de piki so milder. Maar wie de klachten de milder, maar isabi fasanya patching se vi snel dat want taki wa aantal sa mausiki tegelijk. In een short periode. En if je die niet de sama onderliggende ziekte, dan is mape heel makkelijk den kan belanden tapu een IC. Dus dat is een zorgpunt. En milesi is dit taki a variant ja nog steeds de vaccin die een bescherming. If je teken dus die prikjes. Ja. Dat Isaac. Samas doen nog steeds een vraag die dat misabi zeker nou dingen vallen weg AstraZeneca dat je bisa maar die beteken de bevinden teken maar fai do no natuurlijk wil je combinatie advies de dat zou geen probleem moeten zijn dat je teken wat tawang maar leg deze maar samen de uit want om mensen maar die vindt dat je we hebben wanneer dit aan de dat je vaak kan badden want daar heb je weer een ander probleem toch dat je eigenlijk dat effect van nou heb je maar niet skin. Ja toch? Oké. Dus die combinatie vaccin habita pas sinds ja die maar asana kwa habita doen maar connect met Duitsland Verenigde Koninkrijk of Engeland voor dat kan je Amerika ade kon je habita pas ka combinatie de vaccin. Ja. Omdat zo zijn we itakismo vaccin no a reagir select kui no de auto leisi no jou temo no je temo auto vaccin o combinar
fica se uma tweede bescherming. Dus die heb je pas al kon de Amerika, Duitsland, Verenigd. Maar ami pas ako, de heb je doen sana kete. Dus ik na one yuson, maar omdat no fa ukwai ai tekort de vaccin. Dus asana que eu considero o tento. Omdat o te bijvoorbeeld Sinopharm aqui asana. Maar com Sinopharm, essa guarrico onde. Omdat no fi reizen, jabi vaccinatie bewijs van odo. No bijvoorbeeld Sinopharm, essa guarrico onde coen. Waardoor mensen bij die tenta hey, que go Nederland, que go na Amerika, dit hakis in automan. Mas a Pfizer não de colher não de gote uma booster Pfizer. Dus sorry dat proberen compenseren. Dus bijvoorbeeld heet Pfizer probleem aan de VT Moderna. Heet bijvoorbeeld Johnson & Johnson die was aan het waarbij mensen maar waarbij aan het maar is dat een auto de mRNA como Pfizer, Moderna, AstraZeneca toe. Dus AstraZeneca bijvoorbeeld auto quando dat in Moderna toe of Pfizer dat combineren. Dus het probleem aan de piscinade. Plus ik volgens Duitsland dan ik combinatie aqui habita ook dat. Dus en de kai de maar lukken probleem aanbieden. Aqui se mes como probleem omdat is fácil. Is onthoud ook al zien idee. Dus eigenlijk als zij doel bij de vaccin, ik had aquí na tu zo tu sama meke ding, maar anabi nog een probleem met aquí de bio BTD CV om het zo uit te drukken. Dus de vaccin, alle de vaccinatie, hem fasi de, dus abia sem doel. Dus de waka verschillende passie voor bereik als sem doel. Ik denk dat reden zij de meke ay niet samen dem bij combineren de vaccin. Omdat de boeren niet lukken dat oké, if je take one vaccin, one sabi voor na, kan ik bakken aan toe of one die moet ik zo aan bijwerking, dat one sabi even na vaccin again. Ja. Maar nu die heb je tekort, dan gewoon je abi voor combineren. Dus dan die teken als er de teken aan vervallen, dan een probleem voor teken aan Pfizer en voor Moderna. Minha sabe e volgens gezondheid ook bij een AstraZeneca. Maar want omdat die vind bij vaccin samen naar teken sama bisofu sa na lua mi be alkia coördinator en ataki ja no ja vaccin verval no want to sama go suku taki na AstraZeneca. Dus al moeilijk mi denki a konde e fusi even bij mi denki jo holiday aan een of twee soorten. Mi denki eerder jo luku kan de Pfizer omdat deze maar beaccepteerd dat die anya tweede fase mo. Maar jullie betekent want dan kan je gewoon combineren. Dus duidelijk dat je aan een probleem. Dus deze man die teken kan je betekenen AstraZeneca, de maar je taki a demo, a de vi teken beaucoup de of vi taki ya mugo. Imgo gewoon die tweede prik of zij het zo dat na booster die booster na baka 5 moet baka teken a tweede prik dat kan go teken. En nu want tegen de sama ook toe want voor sama asabi dat taki. No wisi kisi corona im toch in teken toe prikje voor social bag one prikje dat ja sai. Dus im teken toe prikje een baka tesi. Baka voor wiki so baka die kisha covid dat kan teken eerste prik kaba. Maar dat die een orde van booster prik of na nu de man stellen zo vast dat je nee dat na booster na je tak over booster pas baka teken toe prik. Toch? Dat je teken derde prik dat na booster en dat die meestal na 5 moet baka teken na tweede prik. Omdat sana asanya buang reden ook toe omdat den doet studie en den shitaki a weerstand voor sama die de volledig gevaccineerd baka was 6 munzo da ay dala. Dus daarom denk ik wel aan booster prik ja. Oké, goed. Hoe je dat ziet, sowieso hoe dat je Omicron kaba stellen vast als aan en ik ook toe aan. Natuurlijk de kagi via no hebitumisi e que voor saber delta bika delta no BV lete we wan dede maar ook toe ondanks
a moment die de kaartgeving, maar dan nog dat hij naar taki onom te gaan serieus. Want hij dat je een snelle verspreiding vindt. Dat je kan dit aan want pe bio daar nga sama bio paatjes even zo maar die zie je na za paatjes even. En even na kita de sama ja vinden ding voor dus aan nga de wel dan dat hij kan zo goed een probleem. Ja. Dus we dan volg dat hij mensen voor wat die was aan je te want rond af. Oké, ter afsluiten is dat we hier roepen dus ook toe op. Na Isabi een aantal gevallen heeft verminderd. En na bijna 2 jaar likaba, ja, in een man leven uit in Kefai Bewani. En we zien dat je dus sama holy face hier en daar. Eigenlijk dus sama teduku je bijna want dat je oho. COVID deed, afas van de sama Joani Libi. Maar we waren roepen dus maar op dat je mekewi tangholui na de maatregel ook toe de sama die de gevaccineerd, wie zie vaccineerd dat na wan taki, ja moe mondmasker mo, dat na wan taki, ja me hoja afstand of gebruik hand sanitizer, meke ja go fi face zomaar of go een grote groep, vooral de jonkuwang. Take mo pasko guausu no go hanga in ya mall zonder mondkap omdat hij ja bi want to COVID gevallen na mo van nodu voor verspreid a COVID dus make de holding aan denk voor COVID maatregel de mohana maatregel vooral gona de feestdagen toe make op pasawang city ting taki unabu an ting taki ai to taki ojani kerstdaum ko taki wa pe deal aan een golf. Ja, aqui sempre que taki como fa usabi no i omicron geval variant dit aqui no usa taki ka ata versprei mo snel como ainda komt dit no ada zeker taki ata versprei mo hier ada como 77 konde sensitide no de fina 77 konde ka dus hita sa kwasa na ki omdat uta reisa se meta kwai konde no iho fata kita asa kwasa na no bi waardoor plus outro factor en ka uta nader kers ku oudjaarsdag no sembe uta fira face sembe uta do o nangwa sembe dendo sembe uta ko be no iho fata kita hende kai de gevallen sa stegen baka ta kita hende kai eu me corago sa de kans fa verspreida na no kans bigi waardoor dat kita hende kai kana januari februari no o menino kana usa go lockdown baka no fu ambi dida ko passa no takai hisembe ta kita bede hoi afstand bede verminder face dessa boyson de nya awosu chauda sema bede verminder groep ko samen bede wasi de mão bede ta waka ku ineskap eti no de hide maatregel de volgezondheid dat jako visi bo vacciner tak kita bo sa wini sama istrevi kwake ai now mino now dokter commissioner nou o baragili uma o rio tu nou volgezondheid no o rio tu moest win sterk samen dat kita in de causa guai normaliteit como fobia fosse. Yes, goed. Een vraag is Shavin dat hij eigenlijk af vijfde golf wacht je wil zeggen wat toe? Dus nee meer dat ik ga dus oké, mi abio aan ta instelling, maar dat heeft te maken met mijn christelijke achtergrond. Dus laat me zeggen dat mijn hoop dat ik aan kom, maar eigenlijk ik kan begrijpen dat jij dat die. Omdat eigenlijk de ingrediënten je shabo weekend de samen en if je potje tegen a vaccinatiegraad dan zou het heel vreemd zijn dat het niet gebeurt. Maar nogthans, mijn baby taki de sama arki en dat je doet aan moet doen voor voorkomen dat die wat vijfde golf komt.
Ik kan naar bij Bakka. Nee. Oké, goed. Gantani heren, commissie aan Saki. Yes, thank you. En dan tawi kiu de ne Bakka. Yes, oké. Succes aan Awoko. Die we doen. Thank you, ook de succes. Goed. Ja, dat bedenk meestal ook kabang ding bigi maya zo soms dokter alleen. De aan de dames ook toe dat we sluit af. Kem de go wat de man zijn want to sagen me ja som denki. Abo. Ja, succes. Goedemiddag, meneer. Kijk u meneer. Wanneer hoe de journalist is behandeld erg kritisch, moet de VP geen sorry zeggen of vragen? Nou, merk ja. Look no, kijk, de mij taki sorry. Na, te doen aan verkeerd. Nee, ik heb dat je benaderen van VP. Maar wij vinden dat je nou bon. Mensen, de mij skivi toe en leg uit. Dat je dan bezig bij die na. De man taki te de bigi kofu na missie. Dan kan je dat je met die bij. Wat dan maar even de man maar gewoon ja zat dat maar tapa vergaderen zo abrupt bijna je want taki. Je begrijpt. Maar ik voel me best een vraag. Iedereen naar vergadering. En vicepresident die reactie daarover. Meneer verwacht dat man zouden we dan het onderwerp naast ons neerleggen en een andere discussie aanwakkeren op dat moment. Maar ja, denk je dus even hoe vicepresident reageert. Maar die antwoord kan batap sang, een duidelijkheid die paar miser bij actie ook toen denk je Sabina bij actie duidelijkheid daarover. Dan zie ik geen ander moment dan dat moment voor sluit aan vergadering af. Want antwoord die gaat toch op een vraag die maar hebben. Maar je zou ergens dan het optreden kunnen veroordelen. Maar weet je van dat de vicepresident die duidelijk aan dat de man treedt op conform de man ook op. En dan maar voor veroordeling. Apasama natuurlijk rapport moet maken, moet een instantie die beoordeelt, die luku ondo sa de mai weke, de mai woko de man ai woko vaio take. Vicepresident dan de man werkgever. Je begrijpt. De man woko na vicepresident de man, solo goed de man, heb je een taak te vervullen. De man waaronder de man kijkt. Dan de man moet beoordelen dat jij voloko. Zo ik jeng onkel Ben. Zo'n journalist, puntjes. Nee, me vind dat je kijkt. Je kan dat als journalist aan mij proberen voor doen ook alleen aan het van leg uit. Dat je ik ben journalist, ik kan ja lasani. Maar alasan ya de maar bij etaki na alasan bunfu taki. Alasan ya bunfu publiceert. U sapte publiceren iemand ja wat verantwoord ook toe niet zij publiceert. Dat is een journalist, ala de journalist sabe asandi. Isabi. Maar natuurlijk kan je tak vugo onderzoek, vugo wini sani, vugo sani. Maar sabi ook toe mina, maar die de man bedreig. Isabi uitvluchten te go. Volgens mij nou man bet tapu wan kokode ala de tas mai zungu. Maar tak ya usutuki. Dan wanta toli bakafu wanta pezi u ben govelam. So far met hij tak ya de dia helikopter de man zette wa lijn wa helikopter u velam azani. Maar toen de man assumo, de man verstaat dat jou, maar u velam azani. Dus je gaat tactiek en wijsheid moeten gebruiken voor die zani. Maar alasan yo magwanga op borzo dat je persvrijheid moet waigi mi ken sani. Nee, nee maar bedoel dat je dat strategie isla. Kijk, je vicepresident die regering tabugi a persvrijheid. Maar voor sani die inderdaad de mal activiteit idee dat moet je niet vastleggen en ik denk dat je wel rekening van je taking.
imo rekenen daarmee. Isabi. Dus dat gewoon belangrijk zijn. Dus doe het die taki boom, op doe het. E vous dem bali you moye no na omen sama konton lobby man fupinas. Men taki boy logo. No dat na nieuws vandaag. Ik begrijp het. Overal mij zenden ingezonde stukken. Laat mij de solidaire. Laat mij taki aanslag op democratie. En deze aan papa, we moeten dingen goed op een rijtje zetten. En niet zomaar dingen uitkraaien. Mitaki kabaike van taki. Ano ben mu wakaso. Ah, ben mu wakaso. Isabi maar inomu verwacht taki de man treedt anders op. Isabi en zeker nog man in ogen schouw taki Jason zei taki mine taki bravo taki Jason zei taki man meke duidelijk taki meke foto wasani niet taki exo. Anders hebben geantwoord dan ik is dat Jason begint dat je mij wil komen doen samen te verkeerd. Dat wat ik inogi gehoord wanneer je dat antwoord geeft inogi gehoord na samen wij zien erop. En natuurlijk hoe kan vinden dat je dat niet met dat je kan vinden dat je na persvrijheid die maar make een foto van las aan je voeten. Als aan de nou aan het man een kolie voor de gek was aan voor man zoiets dat je dat ino moest aan dat je maar respect ja stuk ding dat je maar geen aan. Maar die duidelijk aan. En alla de man je aanslag op democratie. No, afu de man itakia sande. No, afu de man itakia stuk dit ook. Een stuk de belangrijk ook toe de vind je pisi van democratie. Kita kan bagli, hallo. Ja. Oké. Gesprek boko. Ik wil mijn code die telefoon samen. Ayugo. Maar jullie afas van den sma etaka geest na VP phone Jason want ieder valt op zijn body. Ja, maar is te begrijpen dat je sma e benadera sanso. Isabi ta sama die even taki na die AVP taki. Nee, de veiligheidsmacht kon erop af. Tuurlijk. Nou, maar dit bescherm. Dus if a man die was aan de bouw, de alert voor loop WhatsApp. Nee, met hij giet om minus, abi zei de meke. AVP giet dat aan. Het kan om veiligheidsreden of zo. We dan de veiligheid maltreed op. Alleen nee, als je zegt dat oké, en ja, aangeval de, zou de bim doen. Ik zie Jason voor bekijken foto. Jason beeld bereid voor tonen foto. Ja, meke. En die na be make een foto van wagi niet toe. U begrijpt? En we verwachten dat die veiligheidsman als u dan haalt je truzu, hey, kook je telefoon, op haar telefoon, kook qua foto. We verwachten dat die echt. Iedereen baak die hallo. Oké, zeg. Ja, dan doe ik telefoon. Je begrijpt, maar ja, overal, alla de mij aanslag op democratie en alla dingen. Dus aan de. Maar natuurlijk, ano ben moe, wakaso nogmaals. Maar het is goed om de zeggen van VP dat rapport met op onderzoek komt. Natuurlijk, me vinden dem jamang telefoon begrijpt dat je die man een beetje aan telefoon gaat. Jamang is de net die mama weiger dat die. Maar wanneer via formule weg,
Mino kan begrijpen Sadati en Mino Safa de veiligheid maar safe beetje engo. Want even de veiligheid maar de telefoon me go vanuit dat je doe onderzoek. Even naar je telefoon de go voor za de doe za de bio aan telefoon. En if de man jij kon gi baka. Ik weet niet welke formule weg bewandeld moet worden voor je telefoon terug. Oké. Maar ja, als ik je telefoon niet begrijp, maar dat ja, als ik via formule weg. Ik begrijp even niet zo'n formule weg. Of de man die je telefoon komt aan een veiligheidsman. Dus dat me sabi, maar ik neem vanuit dat je voor veiligheid ik je telefoon naar die man bezorg in elkaar. Ja toch? Maar ja, oké. De laatste one die begrijpen dat je maar accepteren telefoon, dat je telefoon jaman, dus ja. Dan moeten we even kijken zo de formule weg op bewandelen. Maar natuurlijk kan man vinden een telefoon, maar ja, dat is eigenlijk meer dat je moet wandelen man. Toon aan dat dit je telefoon gaat terug, maar weigert dat hij dus. Dan zullen we even moeten horen aan formule weg die eventuele journalist Jason Mimati stelt voor de man handelt dat af. Maar ja, na mijn eigendom dus sowieso denk je boem, maar veiligheid doet goed ding. Tja, mijn telefoon moet je bakken, want dat je van man. Ja, maar ik begrijp best wel dat je veiligheid nou hoef ik vrij. Laat toch eerlijk zijn, daarom ben ik... Maar ik kies me aan la de zo toe democratie aan Sandy de mais kies. Maar ik duidelijk aan dat je moet poe foto van wat je niet. Maar denk je dat je al de sma die betaalt poe van wat je ziet je voedsel, daar kon er wel foto van gemaakt worden. En natuurlijk niet de eens dat journalisten dat je en als de maar wani weet jij, tuurlijk kan als de maar wani. Weet jij, in jij zei wani jij maar in een pot is even in gevaar te wani jij zijn. En dat je van dat je toch, logo van mi wango interview vinden ja maar poe mi vingi. Me agomo, para ele no go suku fu eli venya ti mo se, wife mi go awan se mooi rustig. Maar man, de man, van moment dat de man bespreekt af dat hij, maar moet ook kozen bijna man en dat is het gewoon. Maar dat moment vind ik dat hij gewoon naar een Sky microfoon. Het zijn een persconferentie of hoe ze dan. Maar dat hij gewoon, maar van moment ja man, no ben je niet dat hij niet Sky microfoon toch. En dan veiligheidsman tot om je poe. Mim holimo afstand. Dus dat je gewoon dat hij meer man door voor asani. Amane wo kwai do aman beveilig aman al zou ik me kunnen beroepen op takimi journalist maar na veiligheid man takimi nom gomo kozube dus soms de mij keer aan me zabi dus belangrijk die breedte dat amang kita kan apa lagi ni? Kojo. Someone country are leaders tawan cari Afrika Valencia mus verstaan dat hij belum posisi be am change itu tapa moro hi fasifu ablaka bersate lefa ubente etadem bernazana so respecting na naso a respecting mus komba tawan en na uma cultura por fora que há. Want interessante no dat awande unu leider. Dalek leider amusti u alamala forar afaswa udinaku e buluku stera pose buluku mata no daro posumana oso ateken tatenta en waluku alamala. Dus hij eet ook toe dat hij afveranderen serieus. Change serieus wel eens petit man unu makandara jade afrisma dan empakati dat little one taki. Okay, Mr. Kojo, thank you. Yeah. Oh yeah, Dati. Okay.
Middag. Ja, oké, maar is in de beelden die voor aanrijding bij de Busbrug. Intussen moet je begrijpen wat ze maar last libi na aanrijdende. Langzamerhand details ik kon vrij daarover. Alleen maar rommel praten jullie. Laten jullie Belfort. Hij zegt de waarheid. Belfort heeft je mening. En de waarheid is dat niet. Goedemiddag Bagli. Leo Brunswijk gaat ons aan creëren. Voor Veti Belfort zei hij haal asa zei de unohala sa voor Diana Poki na Kintaki. Jullie houden mensen voor de gek. Nooit VP takataki dat. Daar was hij op vakantie waarschijnlijk. Om een legion taki Diana Poki taki amo. Hij was op vakantie of in Aliki Kintaki. Alla taki we taki ya. Kunnen veel even taki on taki. Die man kan niet weggaan, dan een partij het land blijven plunderen, waar jullie en volk voor de gek blijven houden. Leo praat, maar hoeveel dorpen in het binnenland is voorzien van stroom? Waar en waar is het binnenland? Behoort het binnenland alleen in het Kotika-gebied? Nee, maar ik vind dat jullie selectief luisteren hoor. A minister beko ja leo take is de baka. Ja? Ik voel maar liever projecten op het Kotika gebied en bijna niet eens Kotika gebied die kan ja biometa peja Kotika die kan de stroom mohalete maar de mam zeker sanjete. Omdat een minister beleg uit dat hij amon makkelijk omdat stroom ali de ka passie de ka na gewoon je haligwe. Maar ik heb alleen maar de bezig aan Godolo hier omgeving voor Godolo de maar dat 2022 dat die de one feit. De maar de bezig gaat boven Suriname, Kotaki, Guyabanga, dingen Kisikabada, de taardorpen, ik kom ook toe aan de beurt. De maar de angala de zijn de niet voorbereid. Dat is de man taki anders mo. Leg me uit wat niet begrepen wordt daarmee. Sansana ik begrijp. Ala se leo kai, ala se minister kai pe stromo kom ja fika wa pisi fu binnenland die nou kies stroom. Ala de pesi lu kuze evite do a de ingi ada se via kai duidelijk. Ala de pesi pesan yokon. Dus terwijl aliki minato bianga op een aanmerking, een kritiek. Bikijk van CFD aan zo kotika zanding, maar bij okotaki am CFD de adam balileo pu. Am CFD de adam te minister taki nee maar la you te go na kotika sanon te de tawa ikon. Maar het is duidelijk dat die voorbereide tref. Pedema moet jij zonnepaneel go aan de lijn no japete dat wat aki imu kisha money 1. Als zonnepaneel moet bij moet jij kon, deskundige moet kon voor installering, je moet boeken pe bijvoorbeeld, usabi measafu na vadeka af de konde ja so man af de ga konde abu voor Suriname. Apese fi de maar be boeken pe shop oka. Nee, minister be leg uit dat hij begrijpt de man dat hij de maar wanneer graag maar dat je bigilolo de sanfu op het gebied de moet kon taayali. Dus hij bedoelt dat hij de man de bezig het gebied. Overeenkomst die kan aan Iron Gold Gibro Kopondo. Per een aantal pesi, de mamu zeker de stroom zijn. Pa, maar kan ze de matika aan Newmont. Waarover heb je het? Niet omdat de mij liever dingen op kan de asefu albina op sikipasi. Omdat de alleen japeka bana een kwestie voor potja alleen potipali, haligwe, je chai travo, je go poti. Dat is ietsje makkelijker. Wat about Jukanyo taki akaba lugu Godolo en omgeving dat die maart of de eerste moe en je eerste kwartaal dan adam de wan feit maar de bezig installeren wo kokaba. Dus mi rato be aan maar ik heb wel graag dat je weet jij de sanya voor de weet jij de san ko aliki boom.
Alla kritiek na wisi na regering, na vice-president, na minister, na Leo, na sama naitja en zevi bunaba, gili zevi. Umaka abi kritiek, maar meka de wan terechte kritiek. Ja, en beargumenteren is dat niet mooi, maar meka was de daar ja a cirkel zomaar. Omdat dat kritiek via op en aanmerking, daarom mi lobi zal Leo tagesde. Amu defu a regering teke go wegilu ko amu defu de beleidsmaker teke ta sudon wisang yo ma usuda go wegen se filu ko teke asandi desma teke baagi di tide. Ne asande mimu da ya na pali botone mimu fika en tu. Umu doeta afasi. Maar even na kritiek voor die kritiek de dan jouw fenomie, jouw jij is even assemblée, jouw collie. Maar mi wani am de kritiek nee, pesi dan kunnen we die kritiek geven. Maar even minister kost doe hij voelen als doe hij en de maakt duidelijk aan van de man die bezig zijn die jij in voorbereiding. De maakt ook te zeggen met je zelf maar wie na halimo eerder dan mi denk dat ik aliki de sande ook toe. Maar ik denk dat je sabi if you de mans genoeg voelt dat je waarheid, succes aan je uitzending. Zo te waarheid precies. Maar ik denk kabafu en verdedig bravo en de blunder die hij make man. Plus you aan Leo de bezig en boko abo. Ja, meer Minai verdedig bravo. En ja, aan die passage gevaar passage de. Miau koli met hij elk die biko na bottom voor mi ati. Toch? Die biko na dipi amor dipi pesi voor mi ati bordo biotaki. Bravo appleeg no een blunder apie. Van mijn blunder met taki gewoon, dat ja maar blunder. Maar soms mi lefu om me lezen daki. Moet je dat we benaderen zijn, om benaderen zijn juist. Om te kijken dat benaderen zijn, dat je doe voor ingi dorpu be gebeur. Je VP na les peki gidede en ala zo to sani. Mi service die VP one day. En ala in kolonne. Ade de toevallig mi service bedjanya a roos toets. Maar toevallig had de man op het jangen motormai rijden en ja, kan je overzicht bij de mobile. De man stopt mooi netjes, haar huis doet pasa. Maar van man de, en motormai rijden, maar motormai jave ze aanwijzen potimaas kiezen want a delegatie kom. De hij verwacht dat de man stopt toch. En mi beleg uitzijde met mi denki ook toe de man nou stop. Kijk, alles aan je kan is normaal, maar veiligheid man is normaal. Je begrijpt? Wie ze zegt ja, wama loko kaina passie gewoon of wama ibali of disi dat. De man is normaal. De man moet hebben overzicht voor dat. Oké, nee, inderdaad, dat jou aan die even kan stop. Maar de man nou stop zomaar. Dat jij een plan voor de man die vertrekt om het aan daarvoor stop. En voor het van mij giatolia zo kabataki. AVP is door een wagi dat. Die is een CV aan. Nee, ieder zo dichtbij AVP kies gevoel dat je een foto van wagi. Niet kan je rechten, je vrij persvrijheid voor meke toe. Maar je beveiliging, je mag meke wagi foto van wagi niet. En dat je van een voorbeeld, met een voorbeeld. We cameraman zoals even go awasan jorde na residentie van vice-president. Ja, maar bij wanneer make film voor omgeving nee de veiligheid maar tappen man. Maar hoe ben je een mooi voor make een mooi shot voor Isabi je film payde je man zo maar nee de man dat dat nog belangrijk. Ik ga in een meeting en ga VP payde uitgenodigd dat je na een film maar. Ajali va vice-president da residentie non filmen. En dat is dan omulige voor persvrijheid dat je film. Nee, de mij doet de ook. Dat hij nog moet guardo of minus als zou je als je hebt bij voor met die maxi. Je begrijpt niet. Dat is voor ook toe. Nee, leg je uit bagataki. Amataki taki papa. Je een poefoto van wagini. Nee, dat jij walk je doet dan dat want taki
atu show tampu toch, ja begrijp je, na jullie rekening aan samen taigi. Dan denk ik dat je veiligheid ook activeren, ja. De veiligheidsdienst van jou activeren. En van waka naar van waka. Is lastig. Maar bij wanya waka zo neem ik hem dat van mij. Dan heb je meke a vice-president duidelijk. Eenmaal maar ze heeft richting tot me. Nee, mijn focus op wagini. Me meke fu. Efu na sama be jamoni. Efu na de sama die be konter ondersteunen. Na pe me focus mi VP. Mi begrijp je. Dan, mire je dat aan de voorkom. Denk ik hoor. Als je vandaag me geeft, voorbeeld voor mij, a vice-president toen, maar ben de leider voor een combinatie. Maar ik kan niet aanvaren toe. En niet anomi wang. Omdat je mij smijken niet aan Sharan bij de hoofdredacteur staan nieuws en het draaibaar die doet verslag die NOS. Au die maar bij de alle de journalisten bij Vikabaka. Au die maar bij de wagi siking. En natuurlijk dat je het dus kan je non chai boening naar de frontpartners en alle de mande. En bravo, boos daarover. Let je van vind boos aan, maar ben ik een veiligheidsman voor poe me vingi. Maar mi recht niet tot dat man dat je nee aan de uzine als kan microfoon, maar mijn woord kom je door een vraag me abi. Alike een vraag voor me en dan alike mi vraag, dan maar beantwoord mi vraag. En toen alle media na reactie voor bravo de toen de maar gebruikt. Dus maar wat met que waar je daar, tegen van de mij tegen waar je daar maar is in de Engels onder stukje op democratie die zie dat ja die zie dat maar tegen eigen ogenschouw sang a vice-president tegen journalist ook toe sang anabi graag op een moment. Dan niet denk ik dat je maar een stukje respect die dat hij ook toe. Maar je ook, je mag doen die godot dat je leggen fans, want je want niet je voor mij kan zijn. Je want make news, je want jij is aan kwado, maar alle consequenties je. Dat is niet. Ja, doe je boko abo. Dan de naam. Maar die je actie FJ Sambo de willing voor verwijderen foto en dat betekent dat ding go zonder Jason bij zijn aan je telefoon. Ja, de man gewoon aan telefoon toch? Maar met hij die ja voor veiligheid als ja haar je troezwangheid. Die de man aan een bedreiging in vorm op een moment ja dat die niet dat toch. Even na onveiligheidsissue de man die aan dat je in een foto van wagini. En in poefoto de ma bij gevoelde aan een bedreiging. Gie de ma aan een bedreiging. Je hebt net een persvrijheid. Gie je nou aan weet ik veel. Sankadebio. Go onderzoek me van we gie je boom. Maar gie de ma aan een bedreiging. En veiligheid gaat anders doen voor kie een bedreiging. Ik kan dat je van je wani. Look wat kind dat je doet. En ik zeg die dingen gewoon zoals ze zijn. Je de man wat bedreigen en je kan zoveel dingen willen doen en zeggen. Je de man aan bedreiging. De man op je foto je komt terecht bijvoorbeeld. Je inderdaad, je journalist maar wie publiceren no. En man die wani pleeg aanval op een vice-president en bestuderen dan. En voor de man vinden of voor de man vinden dat je punt 2 maar een gevoel die de man ook voelt. Kies zekerheid dat je één niet na je foto of 2 jaar bien en de man vernietigen. Ik denk ja nou, want dat is aan dat jij niet idee voor de veiligheid, maar en natuurlijk kan ik niet dat je zo go voor. Eigenlijk bijna ik had dat ik vice-president na je recht dit toe. Voor stop de man ook qua niet dat toe. Veiligheidsdienst. Maar ik denk de man die jatten nog de dienst van vice-president. Voor ons aan de vice-president, de man die geleverd. Dus daarom denk ik met dat man not dat je ook die samen dat je in je assemblee. De man dat je maar was aan in die onschuld. Maar ik bedoel, je begrijpt, ja maar not dat verkeerd. Nou, de man ook wat doen en de man sabi den boek vast van den boek en indien ook toe de man go buiten de boekje
dat de man organisatie ja voor trefmaatregel. En inderdaad, heeft de man go buiten de boekje, de man treedt op tegen de man. Vandaar dat vice-president die ook zo duidelijk aan dat hij een rapport moet maken, dat onderzoek moet komen verder en dan zien we wat het wordt. De veiligheidsman mag Gosson Jason Wani in haar telefoon. Nee, meer tijd te bedreigen de wat veiligheidsman moet doen en woken. Dan verwacht ik niet dat de man actie beleefd en netjes. Anders dan apen, de man wil actie maken dat die voor haar telefoon. Maar meer 18 jaar in jij vak. Voor mij veel misa niet jij in mijn camera. Mino gogo lang aan mijn camera giyo. Mino lang aan giyo. Je begrijpt dat ben Mino gogo lang aan mijn camera giyo daar door haar je terus maar vanuit de veiligheidsman bril bekeken. Ik denk jou haar je terus aan jape. No. Journalist heeft nou geen camera. Schrijf dat hij. Bekam ze wel bij Ogiza Madufum. En dat toen man jij niet de woko. En dan was een incident. En weet dat je moet herhalen ze even more. Maar daarom maak ik me dat je. Alla de man zijn de ingezonde stuk aan die dat hij. Persvrijheid jappe. Persvrijheid jappe. Maar je hebt een stukje verantwoordelijk. Ik is journalist ook toe. En nou af en toe maar dat je een stukje dit. Maar de man moet de eerlijk tegenover de 7 jaar dat je van die zijn aan in sabi verantwoordelijk en altijd aan hoe is sang mi leli mi dat in leli taki zo goed taki jij 7 jaar in veiligheid. En wie op publiceren was aan die ook toe op de gevaar die dan de zeker taki iedereen goed beschermen. Alles aan die boom je. Maar als aan boven dat je 15 minuten over 3 keer te gaan baggen, die was luid af. Dan met jouw bakka. Tama, waar jouw bakka dina a herhalen van programma Jeja TV. En hoe je manting, die die wabi Gongo Zaboto, dat is 8:30 vanavond. Ja. En natuurlijk, je hebt een aantal onderwerpen. Aina. Gongo Zaboto fu tidene di 8:30. Kem luku so tu poku. Nika fende da ya so de man ko poti me ni wasan gi wan poku fum dai gi belly. Na voor season. Oké, was right af kem al gewoon mooi jaayut voor meer ter afsluiting. Staki Itoli voor journalist dat die gewoon nieuws bezig natuurlijk aanrijden tapaway de Dosbrug met die kabataki wan samakolas libiape dat na sawabi teken no maar natuurlijk boevoagi de betrokken na aanrijding ja zo om eens maar de gewond de vervoering naar eerste hulp en om sabi mo sa passa school de bezig gaan onderzoeken de situatie de een beetje onoverzichtelijk ja maar gaandeweg me denk ik aliki rond 5:45 ja bij Nyonsu na sociëteit daar kan je veel meer horen over sang spelen zevi precies voor na Abosheboki maar teken no informatie na wansama laslibi Bovoa die betrokken, schade de Samagoy na Chosu, maar tekeno wasamalas libi. En dat we vinden het bijzonder jammer en mitaki kabao kon terug tamana tolia. Het is geen discussie meer. Taki de man moet handhaven de regels die de. Hoewel die voetaka sande na zande weet dat van corona zijn ala de dansi je piki. Zana konde ya bijna soms je want dat je zomaar weet tak je pot die regels zijn ja konde ya want handhaving nul. Tetama aan een nieuw aflevering voor kinderen gaan bageren. Ya sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Kintaki aan bageren. No. Pede lutude, pede bakade. A Kintaki de Kataki direct jere. Pede lutude, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade.
bagi di dea so baka anga intaki. Ekonemu boko.